ahasi su primer vuelo na 1989 y llega a su casa kuta Corendon Airport Hotel. Bueno, está aquí nang anto mita mostrar bosang kiko tour e hotel aquí tindi ofrece, pero nos nota queda inang mita mostrar bosang otro hotel nang tambe di Corendon. Bosanta clape, una bosanta quere nos vai prome. Jim, let's go. Manera bosang porwak, nos haya chance drenta deng avião que bosang awak awari pa fo. Tá super nice, ainda bota sinti holo di avião tung tendi suteng. Que me echt uma experiência, me tá contento que bosang por join nos aqui nang. Wakong grande avião tá. Esto la me tá querer tá cómodo ainda. O bodalon senta. Mas senta pa me wak. Senta. Yes, pero más cómodo te son como bula con el bincin. Ahora que saque mi momento para me vai cinta de first class, guys. Saque de momento. Oh, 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 oh. Amigo de Nisha, first class baby. Oh yes. Dream come true. Dream come true. Dit is de first class. Kukorenden. Dat is er nog gaan plassen. Oh, kijk, deze is gewoon helemaal alleen. Ja, het zijn allemaal facts. Oké, dus ik kan de voor niet gebruiken voor een. Cabin crew, take your seat. Hey! Landing. Cross check. Upper deck, guys. Once in a lifetime. Ik moet dan zeggen, kom ik even aan. Hoop ik niet. Al die knoppen. Kukorenden so. Kukorenden nos tabay. Pa arriba.
verhaal van ons hotel is dat wij alle culturen een beetje bij elkaar mengen. Ja, dat is Toch? Ja, we hadden het net over. we hebben een scherpe inderdaad. Dus eigenlijk alle verschillende kleuren, de patronen, wat je hier eigenlijk allemaal ziet. En de artwork is het fusen van cultuur. We doen dat in ons design, dat gaan we straks ook in de kamer zien. We doen dat in onze service. Nou, Mondi is een heel cultuur al. We gaan straks